Ja, vrienden, ben ik weer met, voor de liefhebbers met de update over de boer zoekt vrouw. Nou ja, luister, die romantiek daar, die voorkomen zoek. Dit zijn gewoon drie mensen, die krijgen eigenlijk, stadse mensen dan bijna allemaal, die krijgen dan een rondleiding op een boerderij. Dat is het gewoon een beetje. Meer is het niet. En Lammetje, heb je die gezien, Lammetje? Hoe saai is dat met die gasten? Dus daar besteed ik dus geen aandacht meer aan. En wie ook een beetje in de gevarenzone komt van geen aandacht, dat is Hinnik. Ja, want Hinnik, bijgenaamd Hans, die zit met die vrouwen en die buurvrouw, ja, waarvan ik dacht, dat is kandidaat nummer 1, die haakt af. Die buurvrouw die haakt gewoon af. Die zit nog steeds de hele dag te sippen over haar overleden man. Dus dat wordt het niks. Dus Hinnik die gaat overblijven met die Annette, met dat Zeeuws meisje. Dan concentreren we ons eventjes helemaal nu op Jouke, Boppe. Ja, heb je dat gezien? Dus die Marion, die Limburgse fly, die ging ineens een beetje vragen stellen over, zit jij een beetje aan de drugs en want daar hou ik niet zo van. Hoe? En daar houdt Boppe niet van. Van dat soort vragen stellen. Dus hup, die gooide gelijk die Limburgse fly eruit. Hoe vind je die? Dan komen wij natuurlijk bij onze Rob uit de Betuwe. Ja, beter bekend als Kersenpiet. Nou, Kersenpiet, ja, wat daar allemaal gebeurde. Oh. Hij heeft dus die Wendy, die Flirt. Maar goed, Flirt, die weet het niet. Flirt, die heeft gezegd van, ik weet niet of Kersenpiet nou helemaal mijn man is. Dat zei Flirt. Nou, dus die valt waarschijnlijk af. En dan heb je Krullebol, die Sonja. Ja, en die zegt, ja, ik weet het niet. Ik voel niet de kriebels. ook niks. En dus was er dus één. Is er maar één. Die ene Sylvia. En die zei, ja, maar ik vind die Kersenpiet wel leuk. Dus nou ja, hoe is het mogelijk überhaupt dat er een vrouw kan zijn die Kersenpiet leuk vindt? Maar wat denk je, die Kersenpiet, die vangt dus die signalen niet op. En wat doet die? Die maakt de blunder van zijn leven. Die stuurt dus die Sylvia weg. Oh jongen. Die krijgt nooit meer zo'n kans, die Kersenpiet. En die is dus weg. Nou, die andere twee vrouwen die zien hem niet zitten. Dus dat weten we wel hoe dat gaat aflopen. En dan komen we natuurlijk bij mijn favoriet, Koetjeboe. Ja, hij heeft het weer gezegd. Hij heeft maar één grote liefde in zijn leven. En dat zijn koeien. En die Maud daar bij Koetjeboe, die speelt al die andere vrouwen helemaal zoek, helemaal weg. En die Maud, die ziet gewoon die Koetjeboe als een soort speeltje. Dat vindt ze gewoon log. Ze vindt dat leuk. Want hij zegt gewoon, ja, ik hou niet van praten. Daar heb ik niet zo'n behoefte aan om te praten. En ik vind een stilte, mooie stilte, vind ik prachtig. Ja, daar houdt hij van. Ja, en die Maud is precies het tegenovergestelde. Want dat is zo'n opgedraaide batterijkonijn. En dus vindt die Koetjeboe, vindt dat misschien weer leuk. Dus het kan zomaar gebeuren, vrienden. Ja, ik bedoel, ik sluit het niet uit dat zij hem een leuk speeltje vindt en dat hij een beetje moet lachen om dat opgedraaide konijntje, dus die Maud. Dus ja, nou ja, weet je. En zij, die staat er dan ook bij zo'n bevalling van zo'n kalf en dat, ja. En dat vindt ze dan weer, oh, zo schattig en zo leuk en zo romantisch. En dan gaat ze helemaal uit de plaat. En dan ziet ze ook nog ineens een hartje ergens op haar voorhoofd van zo'n kalf. En oh, die Maud. En ze vraagt aan hem, aan Koetjeboe, vind je mij leuk? Zegt ze dan tegen Koetjeboe, vind je mij leuk? En dan zegt Koetjeboe, ja, wel goed. Dat is het dan. Meer komt er ook niet. Dus ja, maar dan laat Maud zich niet, en dat vind ik wel cool, niet door uit het veld slaan. En die knokt gewoon verder. Want die denkt, ik zal die andere vrouwen verslaan. En ik zal mijn speeltje Koetjeboe, die ga ik voor mij winnen.
En Koetjeboe kan inderdaad nog steeds haar ook nog wel weer een soort van lollig vinden. Dus vrienden, volgende week gaan we het weten of Maud nog in de wedstrijd is.